Dit is mijn droom. Je hebt in Engeland, in het zuiden van Engeland, heb je iets. Het heet Eden Project. Een enorme kas. Waar allemaal knettergrote tropische planten in staan. Het is gewoon het zuiden van Engeland. Het is gewoon een beetje dezelfde lengtegraad als in Nederland. Breedte. Maar er is een probleem. Er is niet echt wat te vinden over hoe je zo'n... Hey, grootste bamboedoom. Oh, dit is wel interessant. Even kijken. Waarom heb ik dit nog nooit gezien? Zo mooi dat het gelukkig weer weg is. Dat is de enige comment. Dit is het probleem. Kijk, ik wil dit echt. Dus ik wil een stuk land waar ik dat op kan bouwen. Probleem in Nederland is dat je aan allerlei eisen moet voldoen. Dus ik weet nooit waar ik moet beginnen. Moet ik dan eerst een stuk land vinden en dan vragen aan de gemeente of het erop mag? Of moet ik eerst iemand vinden die zoiets kan bouwen of me kan helpen ermee? Of eerst het plan hebben en dan op funda bouwgrond zitten checken waar dat eventueel zou kunnen en dan... Maar ja, ik weet nooit zo goed hoe groot een stuk land is. Dus dan, wat je wil bouwen is natuurlijk altijd afhankelijk van hoe groot het stuk land is. Dus ik zit echt in een soort catch 22. Ik weet niet waar ik moet beginnen. Ik ken wat mensen die wat architecten kennen. Dat is een beetje een ingang. Ik ken ook wat mensen die in de tuinbouw werken. Ik ben eens op bezoek geweest bij die palmengast in Drachten. Die zou misschien iets kunnen doen. Maar ja, ik weet het is goed wat ik moet vragen. Ik volg ook dit account. Paul Robinson. Die maakt alleen maar video's over geodesic domes. Ja, en legt het ook een beetje uit hoe dat moet in SketchUp. Ja, dit is toch vet man, moet je zien. Maar dan groter, zeg maar. Zie je, dit is wel redelijk groot. Redelijk groot, maar ik wil eigenlijk wel iets 10 keer zo groot of zo. Ik heb ook al dit. Ik heb uitgerekend wat de inhoud, omtrek, diameter en oppervlak moeten of zullen zijn als je de hoogte weet. Want eigenlijk is het gewoon een voetbal doorgesneden door de helft. Dus dan is het makkelijk berekenen. Als je een 20 meter hoge kas hebt, dan is de omtrek 126 meter en de diameter dus 40. Ja, dat is wel echt een enorm ding. Kijk, die inhoud. 16.000 vierkante meter. Ja, dat is wel even wat meer dan 1000 vierkante meter. Namelijk 16 keer zoveel. Terwijl de hoogte maar verdubbeld is. Snap je? Ik heb ook nog wel de tijd. Ik bedoel, de plantjes die ik aan het kweken ben, die ooit in die kas moeten zijn. Ja, die zijn een beetje zo hoog of een beetje zo. Dus in de tussentijd vraag ik jullie. Kennen jullie architecten, enthousiaste gemeenten, mensen die iets weten van glastuinbouw, mensen die domes ontwerpen, mensen die iets weten van bestemmingsplannen en of het überhaupt mogelijk is, mensen die dit gedaan hebben in het groot of in het klein, plekken waar domes staan, weet je iets wat me op weg kan helpen om dit, weet ik veel, de komende 5 jaar te realiseren? Let me know. Alle tips zijn welkom. Ik zit een beetje vast. I have a dream. Ik weet niet zo goed wat voor dream.